Hallo allemaal, Daniel de Groot hier van HVBE. In deze video ga ik jullie een van de belangrijkste warming-up technieken van Jiu-Jitsu laten zien. En dat is valbreken. En dit is, naar mijn mening, het belangrijkste wat je gaat leren bij Braziliaanse Jiu-Jitsu. Het is leuk om een mounted armbar te doen of een inverted triangle, dat soort fancy technieken. Maar wat uiteindelijk het meeste profijt geeft aan veel van mijn leden, veel van de beoefenaars van Jiu-Jitsu, dat is valbreken. Want valbreken, daarbij leer je hoe je kunt omgaan met een val. Dat je niet jezelf blesseert, dat je niet je pols breekt, dat je niet je arm blesseert, dat je niet op je hoofd terechtkomt. Dat soort zaken, dat leer je allemaal met valbreken. De truc met valbreken is dat je de impact van de val over een groot deel verspreidt. Dus je wil niet op je achterhoofd terechtkomen, dan krijg je een hersenschudding en misschien een gat in je hoofd. Je wil juist die impact van de val over zo'n groot mogelijk stuk verspreiden. Er zijn heel veel verschillende manieren voor. Misschien wel de beste valbrekers, dat zijn freerunners. Die kunnen van 1-2 verdiepingen naar beneden springen en die impact opnemen door te rollen. We gaan kijken naar de simpelste valbreek. Dat is de valbreek naar achter. Waarbij we onze rug rond houden, dus die impact verspreiden. En onze kin op de borst, zodat we niet op ons achterhoofd vallen. Okay, we beginnen gewoon staand. Zoals je normaal zou staan. En dan, als je ermee begint, squat je zo laag mogelijk naar beneden. Dus je hurkt zo laag mogelijk. Als je meer comfortabel bent, als je het wat beter kunt, kun je vanaf hoger gaan aan het begin. Lekker laag gaan. Dus je zakt naar beneden en je maakt je rug rond. Je houdt je kin op je borst. Belangrijk, want als je dat niet doet, kan je met je achterhoofd op de grond klappen. Je maakt je rug rond en je valt naar achter. Oké, nog één keer. Daar. Wat is de meest gemaakte fout hier van mensen die niet comfortabel zijn met vallen? Die gaan hun handen uitzetten. Dus als ze vallen, zetten ze hun handen uit om niet geblesseerd te raken. Maar dit is juist gevaarlijk, want nu kun je je polsen blesseren, je kunt je elleboog blesseren. Dit is niet wat we willen. Wat we willen is dat we afslaan. Dus dit is wat judoka's vaak doen. Hoor je die harde klap op de mat, we slaan af. Dan nemen we nog wat meer impact van die val op. Dat doen we met onze armen. En we weten zeker dat we niet onze hand verkeerd neerzetten. Hoe slaan we af? Naast onze heupen. Dus niet breed uitslaan, maar sla vlak naast je heupen af. Dus let nu vooral op mijn handen. Nog een keer. Zo kun je valbreken. Laatste keer. Die kin blijft op de borst zodat je achterhoofd de mat niet raakt. Nogmaals, valbreken is hopelijk de enige manier dat je jiu-jitsu moet gebruiken in het echt. Natuurlijk, het is belangrijk om te weten hoe je jezelf kunt verdedigen. Maar in de praktijk, de meeste van mijn leerlingen die hebben van de mat af het meest aan valbreken. Als je een keer van je fiets valt, uitglijdt, wat dan ook, weet je hoe je moet reageren op die val. Je houdt je rug rond, kin op je borst en sla af. Hou jezelf niet tegen. Super belangrijk. Wil je nou meer leren over Braziliaanse Jiu-Jitsu of grappling? Wil je beginnen met Braziliaanse Jiu-Jitsu of grappling? Download dan nu het gratis e-book Beginnen met BJJ. Daarin leer ik je alle belangrijke basisposities en concepten van de sport. En heb jij eigenlijk al een valse start, weet je al wat je kan verwachten bij de BJJ-lessen. En die is nu helemaal gratis verkrijgbaar, dus download hem in de link in de beschrijving. En dan zie ik jullie snel.